Friese bouwboeren dreigen de dupe te worden van een Russische handelsblokkade. De maai stond 1 juli geen jippels en plantmateriaal meer naar Rusland exporteerd worden. Nevens de Russen zitten er schierlijke organismen bij u in de groen. Het gaat om een blokkade voor heel Europa. De allereerste waterstad Taptoe Snit gaat net terug. De organisatie heeft de stekker eruit lutsen. Naar de gemeente Zuidwest-Friesland geen geld Jan voor het evenement. De organisatie een grote teleurstelling omdat er rond nota een protestiebeweer vanuit onderhoorende provincie en Snitser ondernemers. De provincie, de gemeente Heerenveen en Tialf sluiten haar om bij de KNSB. In het kwad pleit dat concurrent IJsdom uit Almere van de miljoenspand in het reetriedersboen. Dat was naar advies van haar juristen. IJsdom in Almere wil maar het kwad pleit uitdwingen dat KNSB en NOC-NSF de topsportstatus on Almere takennen. Waar Ipenbier basiskwallen de Lietse Wieman in Twiesel wie het doet de allerlaatste skwaaldaai. Vertakken meer binnen te min leerlingen. Geerbeuking maar de christelijke skwallen, de onrin, slagen net. In Friesland moeten zeker 4 skwallen dicht, omdat ze mindere strijdvaardig bijen hebben. Joen en vannacht wordt het 14 graden en er zit een zwakke onmatige westenwind. Morgen zinnen, wat bewolking en het wordt aan 22 graden, stiert dan een zwakke noordwestenwind.